Fantastische druk door hem. Kom maar doen. Wel een liedje. Wat je doet, zing maar uit. Wel een triaxje is dit, ja. Misschien heb ik nog een half uurtje. Wat dan wel? Mesmerize. Hoe vaak is het? Zeg maar. Oh, wat moet ik zeggen? Heb je een idee? Ja, kun je een beetje mesmerize? Kesseraal wil ik. Kesseraal. Is een welske. Een welske. Is een welske? Niet waar. Toch maar. Een welske. Nou, dan moet je koffelaak. Kijk, prima. Wil je nog even improviseren anders? Ja.